Waar heeft die bom ons naartoe gebracht? Geen idee, maar hier zijn alleszins veel wolken. Ja, volgens mij zijn we in de wolkenwereld. In de wolkenwereld? Ja. Is dat niet heel hoog boven de grond? Nee hoor, valt best mee. 1000 meter of zo? Oh, 1000. 1000 meter? Christo! Wat is er? Ik heb hoogtevrees. Karen, dat is toch nergens voor nodig? Heb je niet gezien wat er op je rug zit? Wow, wij hebben vleugels. Ja, iedereen in de wolkenwereld heeft vleugels. Dag lieve meisjes van K3. Dag mevrouw, wie bent u? Ik ben de engel Uriel. Ik heb mijn magisch bal gestuurd om jullie naar de wolkenwereld te halen. Ik wil jullie persoonlijk feliciteren met jullie 15-jarig bestaan. Oh, dat is heel vriendelijk, dankjewel. Ja, je bent echt een engel. Ik heb een geschenk voor jullie verjaardag. Dat hoeft niet. Wat krijgen we? Jullie mogen elk één ultieme droom beleven. Oh, leuk. Wauw. Kom wat dichterbij. Sluit jullie ogen en denk aan die ene droom. Als je er eentje in gedachten hebt, zeg dan de spreuk, stap in de bol en vlieg naar een plek waar alles mogelijk is. Hey, ze is weg. Wauw. Eén ultieme droom. Dat is niet zo makkelijk om te kiezen hoor. Oh nee, zeg dat wel. Ik was al blij geweest hè, met een paar rode schoenen voor bij mijn nieuwe chacos. Ja, maar weten jullie echt al iets? Nee. Ik wel. Oh, vertel. Ik wil heel graag naar het circus. Ja, om de clown uit te hangen hè. Zeg maar dan, Christo, daarvoor moet Josje toch niet naar het circus? Ja. Nee, ik wil circusdirecteur worden. Oké, goed. Zeg dan maar vlug de spreuk hè, dan kunnen we erin vliegen. Oké, de spreuk. Wat is de spreuk? De spreuk is... Oei, Uriel heeft geen spreuk gegeven. Nou, dan bedenken we er toch zelf een. Ah ja, oké. Wacht hè. Ja, ik weet iets. Nee, kom, ik weet iets. Mooi hè, gaat erin. Hocus pocus. Red dit. Oei, Karentje toch. Wacht, ja. Sesam, open u. Sesam, openen. Sesamstraat, open u. Nooit van gehoord. Josje, weet jij niks? Jawel. Ja. Tomatensoep met balletjes. Tomatensoep met balletjes.
Josje, dat is niet eens een spreuk. Maar het is wel lekker. Ik denk dat we Uriel erbij moeten roepen. Kom, hè. 1, 2, 3. Uriel! Oei, dat is misschien niet luid genoeg. Kunnen jullie ons helpen? Oké, ik tel tot 3 en dan roepen we heel hard Uriel. 1, 2, 3. Ja? Waarom hebben jullie mij geroepen? Sorry hoor, Uriel, maar wij kennen de spreuk helemaal niet. Oeps, ben ik jullie die vergeten te zeggen? Ja, Sorry meisjes. De spreuk is Mama Seo. Veel plezier. Oké. Zijn jullie klaar om mijn droom binnen te stappen? Oké, goed. Ik tel tot 3 en dan roepen we allemaal heel hard de spreuk Mama Seo. Kijken of het lukt. 1, 2,